In de ochtend is het op veel plaatsen in het land vrij zonnig, maar vanuit het zuidwesten neemt in de loop van de dag de bewolking wel toe. Het blijft op de meeste plaatsen tot de avond droog en aan het eind van de middag kan er in Zeeland wel een spatje regen of misschien een vlokje natte sneeuw vallen. Vanochtend is dus op veel plaatsen zon, temperaturen wel laag, 1 tot 3 graden en lokaal moet nog rekening worden gehouden met gladheid. Zeker in het noordoosten van het land, want daar zijn meldingen van spekgladde wegen. Vanmiddag maximum temperatuur van 3 tot lokaal 6 graden. De bewolking neemt vanuit het zuidwesten toe en uiteindelijk gaat er dus wat neerslag vallen. Waarschijnlijk als regen en soms als natte sneeuw. Vanavond dan neemt de kans op natte sneeuw in het midden en noordoosten van het land toe. Zeker vannacht kan het in het noordoosten lokaal wit worden. De temperatuur ligt daar in de nacht rond een graad of 1 en neemt in de loop van de nacht toe. En morgen komen we dan uiteindelijk uit op 4 tot 10 graden. De neerslag gaat overal over een regen en uiteindelijk wordt het op de meeste plaatsen droog en breekt misschien aan de kust af en toe de zon even door, en de temperatuur kan lokaal oplopen tot 10 graden. Dinsdag en woensdag ook zeer zacht. Woensdag mogelijk dus record hoge temperaturen van 12 tot lokaal 14 graden. Donderdag wordt het dan iets minder zacht en wordt het ook weer natter.